Theo van Kleef. Hoe gaat het met Theo van Kleef? Heel goed, moet ik zeggen. Ja, het toeval dat we elkaar tegenkomen hier bij Dutch Valley, maar het is wel een super mooie organisatie en keileuk om mee te maken, laat ik het zo zeggen. Ja. Jouw boekingskantoor is natuurlijk mede-organisator van het gebeuren. Is dat de reden waarom je hier staat? Ja, Lucas Producties heeft mij hier naartoe gehaald in de piratentent. En het was super leuk om daar te staan en heel veel mensen en keigezellig, super weer. Dus het is een prachtige locatie. Ja, helemaal naar mijn zin. Nou kennen we jouw naam van vroeger. Help ons even op weg. Soundmix Show, hoe was het precies? Ja, vroeger bij de Henny Huisman Soundmix Show, dat is al een hele tijd geleden. En, Hoe lang? Oh, ik denk gauw een jaartje 15 of zo. En ja, daar heb ik meegedaan als Engelbert Humperdinck toen de tijd, hebben ze van gemaakt. Cheryl Moana Marie. Het was een liedje waar ik eigenlijk een beetje mee doorgebroken ben in het land. Ik krijg vaak van de Nederlandse Engelbert Humperdinck of Tom Jones, het lijkt er allemaal een beetje op. Humperdinck lig ik wel heel dicht bij een straatje, laat ik het zo zeggen. Ja. En dan Theo, een nieuwe single zomaar. Veel voorbij komend op TV Oranje. Zie je het zelf wel eens? Ja, gelukkig zie ik mij weer regelmatig verschijnen. Ik heb sinds kort een nieuwe single uit. Ik ben Hollandstalig ook lekker bezig. Ik ben bezig met een nieuw album. En ik heb pas mijn nieuwe single uit. En ik moet zeggen, hij wordt lekker gedraaid bij NL. En op TV en TV Oranje en alles wordt hij goed bekeken. En ik moet zeggen dat het hartstikke goed loopt. Als je op tv bent bijvoorbeeld, krijg je dan ook reacties daarop? Zeker krijg je reacties op. En ook optredens ga je eraan over. Ja, het werkt best goed. Is dat belangrijk voor je, optredens? Als ik een weekendje niet weg ben, dan vind ik het niet fijn. Het kan als een keer een weekendje zijn dat ik vrij ben, maar het liefste ben ik onder de mensen en lekker bezig.